Expat Center Zeeland moet buitenlandse werknemers trekken. Het is woensdag 18 september. Dit is Zeeland Nu. Van huisadvies tot werkvergunning. Vermoorde advocaat was reserverechter in Middelburg. Een Middelburgse rapper geeft het goede voorbeeld. Dag dames en heren, het is zover. Zeeland heeft een expat center. Een centraal informatiepunt als je vanuit het buitenland in Zeeland komt werken en wonen. En dat advies dat loopt uiteen van een nieuwe school voor je kinderen tot een werkvergunning. En doel is de regio aantrekkelijker te maken voor buitenlandse werknemers. Arda en zijn vrouw Bazak komen uit Turkije. Arda werkte in Duitsland en Istanbul al voor grote buitenlandse bedrijven en werkt nu voor Dow in Terneuzen. Van Istanbul, een stad met 20 miljoen inwoners, naar Terneuzen, waar ze nu 3 maanden wonen. Bij zo'n verhuizing horen veel praktische vragen. A social security number, your bank account, your mobile phones. So, especially before you fix these issues, you have no, let's say, connections. Before coming here, I was feeling stressed because there were many question marks in my mind. We were moving into a new country with my family, 2 small boys. I was worried if they would be happy here or not, or get adapted to the new system quickly or not. Vooral deze vragen kunnen ze straks terecht bij het nieuwe Expat Center Zeeland. Vanuit dit kantoor is deze week alvast een Engelstalige website gelanceerd. Het center komt bij de publieksbalie van de gemeente Terneuzen te zitten, bedoeld voor seizoensarbeiders en buitenlanders die voor langere tijd in Zeeland komen, wonen en werken. Als je binnenkomt, waar moet je op letten? Wat voor documenten zijn er nodig? Welke instanties moet je eerst aflopen? En daarnaast komt de familie mee. Huisvesting, scholing, wat voor verzekeringen. Waar kan je bijvoorbeeld in je vrije tijd naartoe gaan? Alles wat je eigenlijk in je eigen land hebt en je ook hier zou willen hebben. Het Expat Center is een initiatief van de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten, maar uiteindelijk bedoeld voor heel Zeeland. Het moet een soort clubhuis worden voor buitenlandse werknemers die door deze centrale ondersteuning misschien sneller naar Zeeland willen komen. Want we hebben natuurlijk vanuit Zeeuws-Vlaanderen al en Vlaanderen heel veel grensarbeiders. Dat was altijd al een punt. Ja, en nu zie je gewoon dat de bedrijven ook verder uit de wereld mensen naar hier halen. Dow, Yara. En ja, steeds meer? Ja, steeds meer. Dat merk je gewoon. Er zijn gewoon technische mensen nodig met een specifieke opleiding. Ja, en nu gaat het erom om mensen die dan zich in Zeeuws-Vlaanderen gaan vestigen of een bedrijf hebben waar ze willen gaan werken, ja, om die verder op weg te helpen. Bazak en Arda en hun kinderen beginnen langzaam te wennen aan Terneuzen. The best thing living here Terneuzen after Istanbul is we don't have traffic problems. Previously in Istanbul, believe or not, it takes more than 2.5 hours a day for me to go work and come back home from work. It's now total half an hour. So my quality of life increased. Geschrokken reacties in Zeeuwse justitiekringen na de liquidatie van de Amsterdamse advocaat Derk Wiersum. De strafrechtadvocaat die vanochtend op straat in Amsterdam werd doodgeschoten, was ook plaatsvervangend rechter bij de rechtbank Zeeland-West-Brabant. In een verklaring van de rechtbank wordt de moord een uitermate treurige zaak genoemd. In de verklaring staat dat de medewerkers Wiersum herinneren als een enorm aardige collega met een groot hart voor het strafrecht. Of en welke gevolgen de liquidatie heeft voor lopende rechtszaken in Zeeland, dat is nog niet bekend. Veel hulpdiensten en een vliegtuig van de kustwacht vandaag op de Westerschelde tussen Waarden en Bad. Niks aan de hand, het ging om een calamiteitenoefening. Daarbij is een aanvaring tussen 2 schepen op de Westerschelde nagebootst, waarbij dan zogenaamd olie was vrijgekomen. Het ging dus om een oefening waaraan ook het regionale crisiscentrum van Rijkswaterstaat en 2 commandoschepen op de Westerschelde meededen. De hoofdvaargeul bleef tijdens de oefening gewoon open voor de scheepvaart. De Kraakcamping in Scharendijken wordt op dit moment ontruimd door de politie. De camping was opgetuigd door enkele bewoners die zich stoorden aan het braakliggende terrein midden in het dorp. De camping was een ludieke schreeuw om aandacht, maar wel illegaal. En daarom kwam de politie vanochtend al waarschuwen dat de camping moest worden ontruimd.
Mogen we even het terrein betreden? Nee, ik vond jullie niet gezellig gisteren, dus ik hou jullie liever buiten. Ja, het was een ongezellig gesprek. Oké. De kraakkampeerders weigerden te vertrekken zolang er geen concrete plannen zijn voor het terrein. We zijn niet uit op gevechten, we zijn niet uit op chaos, we zijn uit op een gesprek en er komt wat leuks doen met dit gebied. En als het leuker is dan wat wij doen, dan zijn we zo weg, ja. Maar daar kon de politie dus niet op wachten en daarom moeten de campingkrakers nu verplicht hun spullen inpakken. Dit schip, de Lange Wapper, zie je de komende 4 weken non-stop voor de kust van Terneuzen. In totaal pompt het vanuit de Westerschelde 530.000 kuub zand via grote leidingen over de weg naar de Nieuwe Sluis. Hier achter mij in dat grote vak, dat wordt het sluiseiland. Dat is eigenlijk het gedeelte naast de kolk van de Nieuwe Sluis. En binnen dat sluiseiland komen een aantal functies. Zoals aan deze kant het buitenhoofd, dat hebben we eerder opgespoten. En wat we nu aan het opspuiten zijn, dat wordt het binnenhoofd en het gedeelte naast de kolk. En daar komt straks de weg. Uiteindelijk worden ook de deuren en de bruggen van de Nieuwe Sluis op dit eilandje geplaatst. Maar voorlopig is het nog één grote bouwput. Huiswerk maken, je diploma halen, gaan studeren, netjes je rijbewijs halen. In de wereld van hiphop en rap wordt dat meestal niet als stoer beschouwd. Bram van Bano, beter bekend als rapper Cyclo B uit Middelburg. Hij wil een tegengeluid geven. Denk aan je toekomst en de lange termijn en maak je moeder trots. De jeugd van tegenwoordig, die weet niet wat gebeurt. Hou je goede cijfers op school, ben je voor hun een nerd. Maar dat is in de ogen van je vrienden misschien, die men achter naar je kijken als je een 10 hebt verdiend. Dat zijn je vrienden toch niet, maar ze doen zich voor als broeders. Laat wat je vrienden zeggen, denk aan de trots van je moeder. Ja, ik ben Cyclo B. Mijn echte naam is Bram. Mijn vader heeft er echt voor gezorgd dat ik ben wie ik ben, want hij heeft mij echt, je kan zeggen streng, maar het is gewoon, hij heeft me met discipline opgevoed. Dus hij heeft me altijd verteld van, hey, respect is gewoon heel erg belangrijk. En die opvoeding wil Cyclo B door middel van zijn muziek meegeven aan zijn fans. Stel je doelen, dan hebben ze aandacht nodig. Ben je veel met poenie bezig, loop je aan te kloten. Je omgeving kan bepalen of je daar gaat komen. Er zijn gewoon te veel jongens die het gewoon goed hebben. Die gewoon genoeg mogelijkheden hebben om iets moois te maken. En die gewoon kiezen voor het slechte, puur omdat ze denken dat dat stoer is. De populaire opinie in hiphopland is gewoon van, yo, je moet zo stoer mogelijk zijn. Wanneer je werkt is dat niet cool. Fuck school. En ik wil voor de mensen die nog geen vertegenwoordiger hebben, wil ik gewoon die vertegenwoordiger zijn. Maar het allerbelangrijkste vind ik van dat ik gewoon zelf mijn mening wil verkondigen. En dat het wel fijn is voor andere mensen dat zij ook zoiets hebben van, hey, dus het is wel cool. Cyclo B groeide op in een volksbuurt en dat was een harde, maar wijze levensles voor hem. Het was inderdaad niet alleen roze kleur en maneschijn. Als je hier je mannetje niet stond, ja, dan was dit geen leuke plek voor jezelf. Maar het heeft mij gemaakt tot wie ik ben, dat ik echt voor mezelf kan opkomen. Naar mijn idee moet er wel iemand zijn die ook deze kant van het verhaal belicht. Van luister, ik heb de struggle gezien en ik ben in die omgeving geweest, maar ik heb er zelf voor gekozen om die kant op te gaan. En die kant wil ik gewoon cool maken in de hiphopwereld. Dat is mijn ambitie en dat is mijn goal. Sommigen moeten hosselen voor een brood, hosselen tot de dood of ze komen in de goot. Maar als je niet moet je geen risico nemen. Niet gaan dealen of stelen op de streets met de negen. Doe niet te biel zonder reden of laconiek met je leven. Investeer in je verstand, want zo verdien je het meeste. Doe je best op school, kids. Vandaag wisselden stapelwolken en zonneschijn elkaar af. En vanmiddag werd het rond de 18 tot 19 graden maximaal. Morgen kan bewolkt beginnen met een beetje regen, maar in de loop van de dag dan komt de zon toch ook weer tevoorschijn. En vrijdag en zaterdag dan zien we de zon vaker en langer. In Zeeland 100% verkeersveilig, zometeen alles over e-bikes. Het is de bedoeling dat jullie slalommend langs die pionnetjes gaan en dan vaart maken. Eerst de lantaarnpaal, na de pionnetjes een uitstop. Ga jij eerst? Ja. Succes, hè? Oké. Start. Oké. Dat is zometeen in Zeeland 100% verkeersveilig. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht voor Zeeland. Ik wens u nog een hele fijne woensdagavond.